U heeft de hele rit ondernomen vanuit Den Haag naar het koude Friesland toe. Wat heeft u hier gevonden? Nou, we hebben natuurlijk vooral nagevraagd van wat is er nu precies aan de hand en hoe groot zijn de kansen voor een goede doorstart. Omdat de medisch specialisten hier een uitgewerkt plan hebben om dit ziekenhuis hier open te houden. En wij in Den Haag zijn natuurlijk altijd bezig om de zorg kleinschalig te houden. En te zorgen dat kleine streekziekenhuizen dat die van enorm groot belang zijn voor al die mensen die in zo'n streek wonen. En het is erg haalbaar om hier een doorstart te maken. En ik heb aan hen gevraagd van hoe zit het nou precies, wat zijn de feiten en wat kunnen wij eventueel in samenwerking doen in Den Haag met jullie. We hebben op dit moment te maken met een heel veranderend zorglandschap, waarin ondertussen ook de marktwerking in de zorg een hele grote rol speelt. Blijven dit soort zaken dan reëel? Kijk, mensen die willen die marktwerking helemaal niet. We hebben deze week nog een peiling laten doen onder alle kiezers in heel Nederland. En 68% van de kiezers wil die marktwerking in de zorg niet. Omdat ze zien dat de zorg daar alleen maar duurder wordt en cruciale zorg weggehaald wordt. Nou, hier zie je het weer gebeuren. Na de kraamzorg dreigt nu gewoon het hele ziekenhuis hier weg te gaan. Zelfs de acute huisartsenzorg voor bijvoorbeeld de nacht of het weekend, die is vanaf vrijdag gesloten. Ja, dat kan helemaal niet. Je kunt een regio niet zo in één keer de hele zorg laten wegnemen. Mensen willen het niet, maar het is ook nog eens een keer duurder. Want als hier 's nachts iets gebeurt, dan je kunt niet naar de huisartsenpost, dan moet je met de ambulance in één keer naar bijvoorbeeld Leeuwarden. Alsof dat niet veel duurder is. Dus we moeten met elkaar de handen ineens slaan. En dat bedoel ik dus echt de gemeente, die doet al mee, het ziekenhuis, de medisch specialisten, maar ook alle politieke partijen om te zorgen dat deze waanzin gestopt wordt en dat zo'n mooi ziekenhuis open blijft. Is er een kans toe dat de politiek hier daadwerkelijk wat van kan maken? Nou, de grootste kans is er natuurlijk als ze de samenwerking kunnen vinden met bijvoorbeeld een ander ziekenhuis, neem Leeuwarden, om daarmee een doorstart te gaan maken. Nou, die gesprekken die lopen. En als de politiek dan daar vierkant achter gaat staan, dan is het inderdaad een kwestie van dagen, hooguit een paar weken, om die doorstart echt mogelijk te maken. Dat kan echt, is haalbaar en betaalbaar. Blijft natuurlijk altijd nog het punt van die gigantische monopoliepositie van de zorgverzekeraars. Ja. Als die zeggen nee, dan kun je het wel schudden. Nou, dat is niet helemaal waar. Dat die macht veel te groot is, daar ben ik het zeer mee eens. Dat die macht flink aangepakt moet worden, dus ook. Dat hebben wij als SP de afgelopen week ook al voorstellen voor gedaan. Kijk, maar zij houden het uiteindelijk niet open of dicht. Zij moeten wel zorg inkopen. Dus je hebt natuurlijk wel met al die zorgverzekeraars te maken. Die moeten de zorg wel blijven inkopen. Maar daar heb je natuurlijk dan ook de druk van buitenaf voor nodig. En van de hele regio, maar ook van de gemeentebesturen en ook van de landelijke politiek. Om te zeggen van nou, als wij vinden dat dit belangrijk is, dan kunnen zorgverzekeraars niet achterblijven. Wat is er in uw ogen nog overgebleven van de zorgstaat die Nederland ooit was? Ja, dat is een gewetenskwestie. Ik zie hem hard achteruit gaan. Men probeert van de zorg een of andere marktfabriek te maken en de consument is daar, of de patiënt is daar een consument geworden. Daarmee is de zorg alleen maar duurder geworden. Gaan zorgverzekeraars op de stoel van artsen zitten en zijn mensen die directe zorg nodig hebben. Hier zit bijvoorbeeld ook een ouderenzorginstelling naast. Die dus altijd heel gemakkelijk de directe zorg kan krijgen van een specialist als dat nodig is. Straks moeten die mensen dan allemaal in een autootje gepropt worden naar de Leeuwarden of erachter. Om maar een voorbeeld te geven. Dus het holt achteruit. Duurt het niet lang meer voordat wij hier Amerikaanse taferelen krijgen? Nou, ik ben een optimistisch mens. Het duurt niet zo lang dat ik hier weer ben voor de heropening van een prachtig ziekenhuis. U gaat zich er in elk geval heel hard voor maken. Zeker weten.